Alsjeblieft. Dat is een beetje jong. Gracias. C'est le porc ibérico qui se nourrit seulement des glandes de chêne liège. Ouais. En plus, la graisse de ce porc ne contient pas le cholestérol. Ja, die vlees is vol met cholesterol. Sorry. Nee, geen cholesterol. Nee, 100% zonder cholesterol. Christine, mag je een glas nemen? Santé, hè? En naast het Iberisch varken serveert Isabel patatas allo pobre. Aardappelen zachtjes gegaard in de oven met groene pepers en ajuinen. Smaakt heerlijk. Voor jullie ook? Ja, heerlijk. Ja. Voor mij is het de lekkerste patatas à la pobre die ik al gegeten heb. Want meestal drijft dat zo in het vet en is het heel erg zwaar en machtig en is het zo meer olie dan groente. Maar dit is echt, het is mooi gecombineerd. Het eet... Ik ben eigenlijk sprakeloos, want het smaakt mij enorm. Ja, mij ook. Dat de ronde erop een keer. Dat zwart varken doet dat niet slecht. Hè. Dat goed gedaan. Het nadeel natuurlijk dan voor de zoveelste keer. Wat? De gastheer en de gastvrouw niet mee aan tafel zaten. Maar? We zijn komen bezig. Maar ze zijn er komen bezig en ze hebben er een glasje uitgeschonken. Ja. En ik moet zeggen, dat siert dat er ook weer. Voilà. Vier en bijt. Viva, de vier en bijt. Da-da-da-da-da.